Een hele goede middag op deze woensdag. Het is vandaag 19 april. Ik ben klaargemaakt en leuk dat je kijkt naar een nieuwe weekvlog. Ik heb gisteravond de serie Dag en Nacht zitten terugkijken. Dat is een serie die wordt uitgezonden op NPO 1 elke woensdagavond. Ik had hem vorige week opgenomen. Mijn coachje zei al, die had er al naar gekeken. En zij zei wel van, ja, als het echt alleen maar over de kraamafdeling gaat, zou zij wel afhaken. Ik vond het zelf wel heel mooi. Het werd allemaal heel mooi in beeld gebracht. Het zag er allemaal zo echt uit dat je echt afvraagt hoe kunnen ze dat doen. Waarschijnlijk als je weet hoe het echt zit, vind je het ook minder interessant worden. Maar ik vond het allemaal heel mooi gedaan. Bianca Krijgsman doet ook mee. Die vind ik er dan iets minder tussen passen. Omdat ik bij haar gewoon altijd, als ik haar zie, dan denk ik aan postbode Siemen. Omdat ze natuurlijk vroeger zij deden. En ik hoorde haar dan altijd zeggen, ja, postbode Siemen. Maar hun praten ook gewoon echt een beetje zo. Ik dacht altijd dat het een accent was bij zij, maar hun praten echt een beetje zo. Ik weet niet, ik vind haar rollen gewoon niet altijd even leuk. Toen in de Luizenmoeder vond ik ook niet dat ze een hele leuke rol had. Maar goed, ik vond het verder wel een hele mooie serie. Daarna ben ik nog even gaan gamen en had ik eventjes vandaag in Zijtrop staan. Dat ging uiteraard ook een deel over het Songfestival. Nou, het kan je niet ontgaan zijn. We hebben een act die niet kan zingen. Ik weet ook niet hoe ze hiervoor hebben kunnen kiezen. Wat ik gisteravond ook begreep is dat je dus niet live hoeft te zingen als je gekozen wordt. Dus je hoeft dus niet live te zingen. Dus waarschijnlijk wordt er gewoon wat materiaal van je ten gehore gebracht en dat is het. Maar ja, als je dan live moet gaan zingen en je kan het niet. Nou, het is verschrikkelijk en deze twee die kunnen het gewoon echt niet. Duncan Lawrence zit hierachter. Ik weet niet wat de jury hiertoe gedwongen heeft. Misschien hebben ze gedacht, nou, Duncan Lawrence was een succes. Misschien heeft hij dan nu ook wel succes als hij zo'n act waar hij achter zit ook gaat sturen. Maar dat was gewoon echt, het is niet om aan te horen. Ik schaam me hier gewoon voor. Ik schaam me gewoon dat Nederland deze act gaat sturen. We gaan onszelf zo voor paal zetten bij het Songfestival. Ze moeten het in één keer heel goed doen, maar daar ga ik niet van uit. Ik vind het ook best wel jammer dat we eigenlijk al een aantal jaar niet meer werken met bekende artiesten die we gewoon in Nederland kennen. Waar je een leuk nummer voor schrijft en die dat leuk te horen gaan brengen. Ik heb ook het idee dat de mensen dat ze misschien of nog nooit op een podium hebben gestaan, dat ze gewoon te zenuwachtig zijn. Maar in ieder geval, dit is echt verschrikkelijk en we gaan niet eens de finale halen als je het mij vraagt. Daar ben ik eigenlijk wel van overtuigd dat dat niet gaat gebeuren. Maar we gaan het zien. Ik ga het verder niet volgen hoor. Ik hoor uiteraard later wel weer een keer als het geweest is welke plek ze hebben gehaald. Maar nee, ik vind het nummer ook helemaal niks en dat vind ik al een paar jaar niet. Ik vond het nummer van vorig jaar niet leuk. Nou, dat nummer wat toen Jean-Luc McCroy tegen horen bracht. Dat vond ik een soort van, net of die zong over broccoli. Nou, dat was blijkbaar helemaal niet zo, want het was gewoon een hele andere taal. Nou, ik vind het verschrikkelijk. Het lijkt ook wel, nadat Duncan Lawrence gewonnen heeft, dat ze hebben gedacht, we gaan gewoon alleen nog maar onbekende mensen sturen. Want dat is toen een keer goed uitgepakt. Maar ik heb gewoon het idee dat dat alleen maar minder wordt. En ik hoop toch dat ze voor volgend jaar wat anders gaan bedenken. Want of dat we gewoon stoppen met meedoen aan het Songfestival. Dat lijkt me ook nog wel eens een goed idee, want dit is echt verschrikkelijk. Maar goed, ik heb mijn vlog afgemaakt. Ik heb mijn foto's bewerkt. Ik moet nog even twee nieuwe maken. Ze zijn nog niet helemaal af, want ik wilde op tijd de serie gaan kijken. Want de laatste aflevering duurde echt letterlijk 79 minuten. En dat is best wel lang. Ja, uiteindelijk kwam ik er dus achter wat er dus gebeurd is. En kwam je erachter hoe dat precies in elkaar zat. Het was een hele mooie aflevering. Wel een open einde, want je blijft met vraagstukken achter zitten. Je blijft met stukken achter zitten van, oké, wat is daar gebeurd? Wat is daar gebeurd? Ik heb inmiddels vernomen dat er een seizoen 2 komt. Dat vind ik wel heel fijn. En dan hoop ik dus wel antwoord te krijgen nog op die vragen. Want ik heb nu nog best wel veel vragen die ik over deze serie. Daarna heb ik even Videoland gekeken en ben ik lekker mijn boek gaan lezen. En dit was ook wel heel spannend. Dat je op een gegeven moment echt op zo'n spannend hoofdstuk zit. Dat je denkt, oh, nou ja, nu toch maar wegleggen om een keer te gaan slapen. Maar goed. Ik heb nog een pakketje. Ik ga jullie zo even laten zien, want ik heb wat nieuwe make-up besteld. En ik heb mijn koffiehoek de afgelopen dagen veranderd en schoongemaakt. Dus dat ga ik jullie dan ook eventjes laten zien. En dan zullen jullie ook even het eindresultaat zien. Want daar ben ik mee bezig geweest. Dat heb ik wel gevlogd. Maar ik dacht, nou, dat doe ik er dan vandaag wel even in. Want ik ga zo gewoon de woonkamer doen. Dus dat is verder niet zo heel bijzonder. Maar goed, ik zal even de spullen erbij pakken van het pakketje.
weer een pakketje van de Bougie Shop. Want er was dus alweer een nieuwe trendeditie en een limited editie uit van zowel Catrice als Essence. Ik ga even kijken hoe het opgebouwd is, jongens, want dat weet ik niet precies. Ik heb allereerst een gratis eyelash applicator gekregen. Want die zat gratis bij de bestelling en dan kan je zelf het kiezen. Dus ik heb maar voor deze gekozen om dus je wimpers goed op te plakken. En aangezien ik de laatste tijd wat meer bezig ben ook met wimpers met lijm, leek me dat wel handig om daar een goede van te hebben. Nou, alles zit goed verpakt. Ik ga maar even beginnen met deze, want het zit allemaal heel goed verpakt. Dit is van Essence. Van die van Essence ga ik geen losse video maken, want dit zijn eigenlijk alleen maar nagelproducten. Dus daar komt wel een een blogpost van online, maar dus geen losse video. Want nagelproducten vind ik gewoon lastig te laten zien in een video. Ik heb hier allereerst vier nagellakjes. Dit is de kan ik het lezen? Oh Happy Daisy collectie. En dit is een roze paarse kleur. En deze heet 03 Oopsie Daisy. Het staat ook op het flesje. Dus dat is die. Dan hebben we hier 01 You Made My Daisy. Het is een beetje een oranje kleurtje. Ik vind het wel leuke lentekleurtjes ook. Dan hebben we een geel kleurtje. Die heeft de naam 02 Drive Me Daisy. Zoals je ziet, het zijn een beetje meer pasteltintjes lijken het. En ik heb hier de 04 Daisy Darling. Zit er dan geen nummer 1 bij? Past wel toch? Even kijken hoor. Heb ik nou iets gemist? 2, 4. Oh nee, het klopt wel. Ik was even voor mijn apropos. Dat zijn die. Dan maak ik even het andere pakket open. Want ook uit die collectie heb ik twee nagellak removers gekocht. Omdat ik daar ook benieuwd naar ben. Want die hebben vaak ook een heel lekker geurtje. Dus ik heb de paarse en de roze. Maar zoals ik zei, hier ga ik dus verder geen losse video van maken. Omdat ik dat met nagelproducten een beetje lastig vind. Waar ik wel een video van ga maken, dat zijn de producten van Catrice. Want dit is de collectie Garden, Secret Garden. En ik heb hier allereerst een paar lipolies. Ik ben de laatste tijd heel erg fan van lipolie. Ik vind het zo fijn op mijn lippen. Dat is deze. Dan heb ik deze kleur, een oranje kleurtje. Ik vind het ook lekker altijd voor het gaan slapen. Hier is de andere. Dus dat is een beetje een rode. Dus drie keer de lipolie. Dan hebben we ook een gezichtsserum. Hoe prachtig ziet dat flesje er alleen, verpakkingje er alleen uit. Zit een soort bloemetje in. Heeft de naam C01 Secret Gateway. Hele mooie, heel mooi serum. De lipolies heten trouwens C01 Lips Don't Lie. Dat is deze. C02 True Blue. En de oranje heeft de naam C03 Secret Kiss. Dan ook drie lipsticks uit die collectie. Ik laat ze even dicht zitten, want dan moet ik ze weer helemaal open snijden. Maar het zijn dus drie gekleurde lipsticks. Als het goed is, het zijn lipsticks. Matte lipsticks. Ik heb hier C02 Kiss and Tell. Ik zal wel even de plaatjes van er in beeld bij neerzetten. Hoe ze eruit zien als je ze open hebt. Want kijk, ze zitten hier helemaal dicht. Dan moet ik ze nu helemaal open gaan snijden. En ik moet ze nog even laten liggen. Omdat ik nog niet precies weet wanneer deze video online komt. Hij heeft op de onderkant staat het kleurtje een beetje. Maar kijk eens hoe leuke verpakkingen ze hebben. Verder zijn alle verpakkingen hetzelfde. We hebben dan nog de C03 Little Secret. Die heeft dan dit kleurtje. Ik vind het ook. Nee. En de C01 Hidden Kiss. En die heeft dit kleurtje. En het laatste product wat ik heb, dat is dus het Face and Cheek Palette. En die ziet er zo uit. Die heeft de naam C01 Garden of Dreams. En die heeft dus gewoon deze producten.
Kijk eens even hoe mooi. Allemaal voor het gezicht. Dus dat zijn even de nieuwe collecties. Ik zal eventjes in beeld neerzetten wanneer ze precies in de winkels liggen. Want dat weet ik niet uit mijn hoofd. Want ik heb alles in een... Ik heb alles wel al online staan. Maar ik weet ze even niet uit mijn hoofd wanneer ze precies in de winkels liggen. Maar goed, dat was even het pakketje. Ik ga een schoonmaak en dan ga ik jullie laten zien. Ik mijn koffiehoek heb schoongemaakt en opnieuw heb ingericht. Nou, zo ziet het hoekje er nu uit. Het is dus ook allemaal best wel vies. Ik ga het allemaal even goed schoonmaken en een beetje herorganiseren. Want ik vind dit gewoon allemaal niet fantastisch. Dus ik ga dit allemaal eventjes zo verplaatsen in de woonkamer, zodat ik het even goed kan schoonmaken. En dan ga ik het ook iets anders indelen, want dat vind ik gewoon wat handiger. Dus dat is eventjes de planning. Eventjes de koffiecupjes bijgevuld en zo ziet het er dan uit. Ik heb hier gewoon nog steeds mijn Dolce Gusto staan. Hier heb ik dus de theepot naast gezet, want die had ik dus onder in de kast staan. Hier zitten dus cups in. Dan heb ik hier de melkopschuimer. Hier zitten ook pads in en hier heb ik dan ook pads in zitten, die dus nu niet in het petpotje kunnen, maar die dan gewoon aangevuld kunnen worden. En hier heb ik dan koekjes in zitten, dus eigenlijk zo is het geheel. Het is een beetje lastig om te filmen in zijn geheel, want dat is een beetje lastig. Maar ik vind het zo wel heel fijn. Het geeft me meer rust en ik vind het wel netter zo. Zo, ik ben weer lekker klaar. Ik heb de woonkamer weer helemaal gedaan. Was altijd wel lekker, maar vind ik nu een nadeel. Weet je, nu is het best wel zonnig. En dan straks rond 6 uur gaat de zon heel laag hangen en dan gaat hij op mijn tafel en dan zie ik al het stof weer dwarrelen. Ja, mijn oma zei ook altijd tegen de zon, dan kun je niet werken. Maar daar heeft ze altijd wel gelijk in gehad, want dat vind ik altijd wel echt een nadeel. Maar goed, voor nu is het in ieder geval weer schoon. Ik heb nog even lekker in mijn bullet journal gewerkt. Nou, jullie hebben gezien hoe de koffiehoek eruit ziet. Ik ben er zelf echt heel tevreden over. Ik vind het zelf echt heel leuk geworden. Ik had die blikken van Mickey Mouse, die heb ik een poos geleden bij de Aldi gekocht. En ik had er wel plannen mee, maar het was gewoon nog niet helemaal van gekomen. Maar dat is in ieder geval klaar. Nu is het de bedoeling dat er in de keuken nog een plank komt te hangen. En als ik morgen half tijd heb, wil ik eigenlijk even naar de Praxis gaan om te kijken of ze een plank hebben. Zodat ik dat ook af kan maken. Want we kunnen daar nog eventjes zoals de beschuitbus op, de hagelslag, dat soort dingetjes. Waar ik nu niet echt plek voor heb. Maar het koffiehoekje vind ik voor nu in ieder geval wel weer heel leuk. En ook wel leuk dat die thee... potten nu bij staat, want die stond dus altijd onder in de kast. Die kwam ik dus tegen met opruimen en dat wist ik ergens wel. En toen dacht ik, nou, die kan daar eigenlijk wel bij. Ik heb niet heel veel mensen die thee drinken. Als naast een keer komt, drinkt hij wel thee. Ja, dan kun je ook zeggen, je zet een keer een pot, want lente lust ook thee bijvoorbeeld. Maar ik vind het verder wel weer, ik ben er in ieder geval heel blij mee. Ik ga zometeen even lekker relaxen. Dan ga ik straks lekker douchen en eten. Vanavond heb je weer Steenrijkstraat Arnhem, dat ga ik kijken. Ik ga vast nog wel eventjes gamen. Ik wil ook even de slechte chauffeur terugkijken. Dat is ook wel hilarisch. Oh, er zijn weer wat geurtjes leeg hier. Nou, dan ga ik eventjes mijn vlog, die moet ingepland worden. Ik moet dus nog even die twee nieuwe foto's maken, maar dat kan straks nog wel, want het is lang licht, dus dat red ik nog wel. Dan kan ik die nog even bewerken, kan ik mijn blogpost schrijven. Thumbnail maken voor de vlog, dan kan die ingepland worden. En dan ga ik vanavond beginnen met Palpito, want die staat online, seizoen 2. Ik heb seizoen 1 al gezien, dus seizoen 2 ga ik dan lekker kijken. En daarna gewoon weer eventjes videoland. Dus daar heb ik wel zin in.
Ik heb al wel kleding voor morgen klaar liggen. Want mijn coach die komt morgen om 13:30, dacht ik. Moet ik even in de app nakijken. En ik moet straks nog even het pakketje van de Zinzi klaarmaken. Maar dat kan vanavond al even. Dan moet ik dat gewoon eventjes doen. Dat komt allemaal goed. Ik ga jullie dan ook gewoon morgen weer zien. Want ik ga nu verder niks meer doen. Ik moet nog even de emmers opruimen. En dan is dat ook weer klaar. En dan ga ik even lekker relaxen. Dus bij deze zou ik dan zeggen tot morgen. Goedemiddag op deze donderdag. Het is 20 april. Ik ga mezelf even klaarmaken. Dan kan ik jullie ondertussen even bijkletsen. Ik ga straks weer boodschappen doen. Dan kan ik nog even stofzuigen zo. Ik heb gisteravond weer naar Steenrijkstraat Arm zitten kijken. En ik moet zeggen, het was op zich best wel een mooie uitzending hoor. Maar ik heb gewoon wel eens mooiere uitzendingen gehad die ik dan gewoon net iets interessanter vond. De laatste week had ik bijvoorbeeld soms ook best wel eens dat ik gewoon even een traantje weg moest pinken. Dat had ik nu niet. Dus in dat geval heeft het me minder geraakt. Maar oké, het was verder wel gewoon heel mooi. Daarna heb ik even de slechte chauffeur zitten kijken van Nederland. Dat was ook wel weer apart. Ze zeiden echt van, nou, er gaat een heel bizar ongeluk gebeuren. Nou, het zag er ook best wel heftig uit. Uiteindelijk was er gelukkig niks aan de hand hoor. Maar dan dacht ik wel van, oké. Het is een beetje overdreven, maar ik snap op zich de waarschuwing wel. Ik kwam er gisteravond achter en daar ben ik heel blij mee. Dit weekend wordt de Prize of Glee uitgezonden op TLC. Nou hoop ik wel dat ze hem compleet gaan uitzenden, want het is dus een documentaire van 3 afleveringen. Voor de mensen die niet weten wat dit is, dit gaat dus over de serie Glee. Die is natuurlijk heeft jaren geleden is die altijd uitgezonden. Ik heb hem ook compleet gezien via Netflix. Volgens mij is hij inmiddels ook van Netflix verdwenen. Maar er zijn best wel wat misstanden achter de schermen geweest. En daar zijn ze dus nu dieper op ingegaan in deze documentaire. Ook omdat er eigenlijk dat de regisseur die heeft dus uiteindelijk best wel veel spijt gekregen nadat een van de hoofdpersonen overleden is. Dat hij die serie heeft laten doorgaan. Dat hij eigenlijk nu toch wel zegt, ja, ik had hem toen gewoon moeten stoppen. Maar ja, dat heeft hij op dat moment niet gedaan. Ja, daar kun je niet zo heel veel mee. Maar ik ben er wel heel benieuwd naar. Dus die ga ik zeker even opnemen. Dan ga ik hem eventjes op een rustige moment even terugkijken. Maar ik was er elke keer al naar op zoek. Maar hij wordt dus uitgezonden door, Discovery Plus, geloof ik, heet dat. Dat is weer zo'n betaalde streamingdienst. Ja, dat heb ik verder niet. En, nou ja, ik ben in ieder geval benieuwd. Nou, ik heb even het pakketje voor de Zinzi klaargemaakt van de ring. En nu zag ik inderdaad, nu ik beter had gemeten, dat ik gewoon de 56 had moeten kopen. Super dom van mezelf. Kan ik mezelf op dat soort momenten ook echt over mijn kop slaan? Van waar heb je dat niet gedaan? Maar oké. Dus wat heb ik gedaan? Ik zit alleen een beetje met het label, want ik heb geen printer. Nou ja, ik heb wel een printer, maar geen inkt. En hij moet dus uitgeprint worden. En ik weet dus niet of dat eventueel daar ook kan. Ja, en anders zou ik het even aan mijn coach moeten vragen, want die komt nu maandag weer. Omdat je natuurlijk volgende week donderdag zit met Koningsdag. Dus ik ben sowieso een beetje gedesoriënteerd met de boodschap. Dus ik heb ook gewoon besloten, ik doe ook gewoon tot en met woensdag de boodschappen en dan ga ik maandag wel weer voor die week erop. Want anders dan vindt mijn hoofd het allemaal niet zo heel fantastisch. Dat is gewoon niet zo heel handig. Ik heb eventjes mijn blogpost geschreven en de vlog ingepland, thumbnailtje gemaakt. Toen ben ik begonnen aan Palpito. Dat is dus de serie waarvan ik seizoen 1 al had gezien. En er is nu een seizoen 2 van verschenen. Ik moest er eerst wel weer eventjes inkomen. Gelukkig kregen we wel een voorstukje van hoe het ook alweer allemaal zat. Maar het is soms net niet voldoende, zeg maar. Maar goed, het is allemaal, dat was wel weer heel interessant. En daarna nog eventjes Videoland. Ik ben mijn boek gaan lezen. Ja, ik ben zo'n mooi boek aan het lezen die ik gewoon heel moeilijk weg kan leggen. Maar ja, toen moest ik ook wel echt gaan slapen. Maar dat lukte niet zo goed. Ik heb heel erg veel pijn aan mijn pols. En ik weet niet waar het vandaan komt. Ik ben op dit moment ook wel blij dat ik nu deze week niet de sportsessie heb met de gewichten. Want ik denk dat dat nu niet zo lekker zou gaan. Maar goed, dat gaat vast allemaal goed komen. Ik ga mezelf even verder klaarmaken. Dan ga ik even de stofzuiger doorheen trekken en dan ga ik de deur uit. Dus ik ga hier nog wel eventjes meenemen met het boodschappen doen. MUZIEK.
Zo, terug van de boodschappen. Ik zit even lekker onder een kleed, want ik heb het best wel koud. Het is best wel fris. Pakketje is niet gelukt helaas. Ik moest dus echt letterlijk zelf dat ding uitprinten. Ik zeg, ja, dat heb ik niet. Dus nu heb ik met mijn coach besproken. Ik ga hem eventjes naar haar mailen en dan gaat zij hem voor mij uitprinten. En dan neemt ze hem maandag mee. Maar goed, ik heb weer even wc-papier gekocht via de Page. Want die was bij de Boni weer in de aanbieding. En ik had nog wel wat staan, maar ik denk dan toch, ik neem het maar weer mee. Want ja, je weet het gewoon niet, hè. Bij Lidl heb ik dit vergiet gekocht. Het roze vergiet. Ik vond hem echt heel leuk. Hij was nog maar 1 euro. En ja, vond ik wel heel leuk. En ook deze roze maatbeker, want die was ook 1 euro. En nou, dat vond ik wel leuk. Ik heb weer slaapdrinken. Ik heb nog geen groente voor maandag, maar ik ga maandag boodschappen doen. En toen dacht ik, nou dan kan ik wel even verse spinazie halen bij de Goudrenet. Ik wist ook niet hoe lang dat goed zou zijn, zeg maar. Nou, weer de opschuimmelk. Ik heb dus de kleine meegenomen, omdat die grote dus elke keer heel snel niet lekker meer is. Dan heb ik een aantal kaarten gekocht. Ik zag deze bij de Lidl. Ik wilde oma graag weer een kaartje sturen, dus ik vond deze wel heel geschikt voor oma. Was nu ook heel toevallig dat ik het tegenkwam. 49 cent een kaart. Nou, dat kun je niks van zeggen. Ik heb champignonnetjes. Vanavond ga ik eventjes macaroni maken. Is weer lang geleden. Dus daar doe ik ook champignons in. Chocomel. Gehakt. Ik doe altijd half om half gehakt erin. Want het runde gehakt was wel in de aanbieding. Maar ik vind het gemengd gehakt lekkerder erin. Dus die heb ik. Ik denk wel dat ik alles erin doe. En dan heb ik hier de spekjes. Even de andere tas. Ik heb kaarsen Sun gekocht. Het was nu €1,99 bij de Plus. Verbeterd papieren rietje. Nou, die mag je houden. Maar ik dacht, ik heb natuurlijk nog een dagje uitgepland staan met Nathalie en Lente. En ik vind Capuchon altijd wel lekker en licht om mee te nemen. Dus ik dacht, nou, dan neem ik nu gewoon zo'n pak mee, omdat het nu maar 2 euro was. Nou, oké. De bonen, die waren dus in de aanbieding. Dan heb ik nog een paar kaartjes meegenomen, ook bij de Boni. Daar zijn ze ook maar 50 cent. Deze met Sweet Wishes, die vond ik wel leuk. Zoals ik al zei, ik wil dus meer zelf kaarten gaan maken, maar ik moet nog eventjes goed papier vinden. Echt goed papier waar ik het op kan maken. Ik weet niet zo goed waar ik dat kan halen. En Make Today Amazing heb ik gekocht, dus dat vond ik ook wel leuk. Dan heb ik een riplap gekocht voor zondag. Lekker, vind ik altijd wel lekker. Die was nu in de aanbieding. Dan heb ik Danoontje, toetjes weer. Een zakje aardappeltjes. En een zakje patatjes. Dat was het ook. Ik heb ongeveer tot woensdag de boodschappen. Alleen voor maandag dan nog even de laatste groenten. Maar omdat ik maandag dus weer ga, dan moet ik echt voor best wel lang. Dus dan ja, vond ik het gewoon even prettig om het zo te doen. In ieder geval, dat heb ik weer binnen. Ik ga eventjes opruimen. En dan ga ik denk nog even wat doen. Want het is nog vroeg. Het is pas 3:15. Dus ja, ik ga nog even wat dingen aanpakken. Dus eerst even wat drinken, opruimen. En dan ga ik nog even wat doen. Zo, ik zit nog steeds lekker onder mijn kleed. Ik heb nog steeds onwijs koud. Maar het was even wel nog fijn. Ik had even de boodschappen heb ik opgeruimd. Ik heb boven nog even iets gedaan. Maar eigenlijk moet even de tas voor het oude papier liggen. Maar ik weet dus niet of ik het er nog bij krijg. Want hij zit al aardig vol. Dan zou ik eventjes moeten doorduwen. En ik heb een tas met afval wat erin moet. In de andere kliko. Dus ik moet even kijken of dat lukt. Toen ben ik even met de kleurkaarten aan de gang gegaan van de stempeltjes van de Action. Ging ook wel lekker, was wel even leuk om daarmee bezig te zijn. Even rustgevend muziekje aan en eventjes, ja, gewoon. Tuurlijk, je denkt wel na omdat je wel alles op volgorde legt, maar vind ik altijd wel leuk om te doen. Ik had dus nu een wattenstaafje gepakt. Ik heb het gevlogd. Ik ga het jullie deze vlog nog sowieso laten zien hoor, maar dat komt dan nog. Toen heb ik net de katten gevoerd. Die hebben net lekker hun eten op. Ik had trouwens ook nog een pompoenpitbroodje gekocht bij Lidl. Die had ik ook al even opgegeten. Want nu waren ze er weer volop. Maar nu snap ik het wel. Want ze waren nu in de aanbieding. Ja, heb je 3 broodjes voor 1 euro. Maar ja, ik hoef er niet 3. Dus ik heb er gewoon eentje gekocht. Nou, nog steeds lekker in mijn kleed dus. Want ik heb het nog steeds koud. Dus zometeen gewoon even lekker relaxen en dan lekker douchen. En dan ga ik macaroni maken. Ik hoop dat het lukt. Het is altijd een beetje de vraag of dat het allemaal goed gaat.
Vanavond heb je het roer om, hoe is het nu met? Ik denk dat ik dat wel ga kijken, tenzij ik nu ga gamen met Nathalie. Want ze had het gevraagd voor maandag. En toen wilde ik graag Chateau kijken. Toen zei ik, het kan daarna nog, maar toen wilde ze al slapen. Toen zei ik dinsdag dan, nou dat was ze een beetje moe, want ze had gewerkt. Gisteren werd het er niet, toen had ze een beetje last van haar buik. Dus misschien vanavond nog, ze moet maar eventjes kijken of ze moet nog gaan zwemmen. Maar dat weet ik niet. Ik moet sowieso even de nagellak opnieuw doen, want hij is heel erg beschadigd. Oh. En normaal gesproken haal ik het er op donderdag ook altijd al wel af. Alleen ik wil morgen nog de My Little Pony video opnemen met make-up. En ik vind het dan gewoon niet mooi als ik van die half afgeblakende nagels heb. En ook omdat dit een lakje is uit die collectie. Dus dat ga ik gewoon eventjes opnieuw doen. Ik ga foto's bewerken. Dan ga ik weer lekker Papito kijken. En daarna eventjes verder weer met Videoland. En lekker mijn boek lezen. Dus dat wordt ook de avond. Ik heb nu een beetje last van mijn rug. Ik voel nog steeds... Ja, die pols, ik voel het nog licht, maar misschien toch door het sjouwen van de boodschappen dat ik het een beetje kwijt ben. Maar ja, het kan natuurlijk nog weer terugkomen. Ik hoop in ieder geval dat ik vanavond sneller in slaap val dan gisteren, maar dat komt hopelijk goed. Ik ga jullie in ieder geval morgen weer zien, want ik ga nu verder niks meer doen. Dus bij deze zou ik zeggen, tot morgen. Een hele goede middag op deze vrijdag. Het is 21 april. Ik ben klaargemaakt. Ik heb net een video opgenomen van de My Little Pony collectie van Carteries. Die komt dinsdag nog online. Dus dat is allemaal weer gelukt. Ik zie dat de lamp in mijn slaapkamer nog brandt. Die ga ik even uitdoen. Dus de lamp bij de make-up hoek. Die moet wel even uit, want dat is niet nodig om die aan te laten. Dat hebben we weer gedaan. Nou, ik heb gisteren gezellig gekeken naar het roer om, hoe is het nu met? Dat was wel weer heel gezellig, moet ik zeggen. Vond ik wel weer heel leuk. Ik zit niet op de allerfijnste positie, want er ligt hier een kat. Goed, even zo. Ja, ik vind het altijd wel interessant. Het was ook de laatste aflevering, want nu beginnen ze volgende week alweer met meester Frank Visser. Dus nou ja, dat is ook prima. Het was wel weer heel leuk om te zien. Daarna heb ik Kopen zonder kijken aangezet. Heel jong koppel. Ze hadden heel erg mazzel. Hebben gelijk ook een huis kunnen kopen waar hun eigenlijk hun voorkeur naar uitging. Dus ze hadden echt heel veel geluk. Maar dat was... Ja, ik heb het nog niet afgezien. Dus ik weet niet hoe het wordt. Maar ik vond het huis eigenlijk al op zich al best wel goed. Tuurlijk, er waren wel dingen waarvan je dacht... Nou, die moeten wel even aangepast worden. Maar eigenlijk vond ik het al best wel een heel mooi huis. Ik heb de foto's bewerkt. Toen ben ik weer Papito gaan kijken. Wat heel spannend was. En daarna weer Videoland. Ik heb nog steeds echt onwijs last van mijn pols. Het wordt alleen maar erger, lijkt het. Dus ik moet even gewoon aspirine gaan slikken. Dat het eigenlijk gewoon eventjes wat beter wordt, hoop ik. Ik heb een boek gelezen. Ik heb hem helaas nog niet helemaal uit. Het is vanavond wel. En ja, dat was het eigenlijk ook wel. Verder niet zo heel veel gebeurd in de tijd dat ik jullie niet had gezien. Ja, ik heb die macaroni gemaakt. Die was een beetje te zout helaas. Ik heb er iets te veel zout in toegevoegd. Dus dat viel een beetje tegen. Maar ja, goed, daar doe je niet zo heel veel aan. Ik heb de vriezer al even uitgezet, want die moet even ontdooid worden. Dus dat ga ik zo ook eventjes doen. Ik ga zo even de bakken eruit halen, alles even schoonmaken. En ja, waarschijnlijk zet ik de veulen nog wel even op. Ik hoor ook heel veel mensen die het doen met warm water, wat ze erin zetten. Maar dat duurt bij mij gewoon best wel lang. Dus meestal doe ik het op mijn eigen manier. Dus ik ga dat gewoon eventjes proberen. Dus ja, dat is eigenlijk voor nu de planning. Dus ik ga jullie gewoon even meenemen. Ik moet alleen nog eventjes de oude papierbak aan de weg zetten. Want ik kreeg net de melding dat die kwam. En ja, die moet echt wel even aan de weg. Want anders dan, ja, die bak zit al super vol. Dus dat ga ik eventjes doen. En dan ga ik, dan ga ik eventjes aan de gang met de vriezer. Dus ik ga jullie gezellig meenemen.
Zo, ik ben klaar. Ik ben blij dat ik zit. Mijn batterij is bijna leeg, dus ik moet zo ook opladen. Dat was wel weer eventjes een klus. Ja, je doet het gewoon te weinig en dan laat je het toch weer te ver oplopen. En dan moet je er heel veel aan doen. Maar goed, ik heb hem weer helemaal schoon. Alles eruit. Ik heb dus eerst ook met de föhn gedaan. Uiteindelijk heb ik er toch een paar pannen met heet water ingezet voor de bovenkant. Ik heb de bakken heb ik allemaal in de douche schoongemaakt en leeggegoten. Want dat smelt daar gewoon. Want ik ga straks toch douchen. Dus ja, dan komt er toch heet water op. Maar ja, ik heb nu wel onwijs last van mijn rug. Want omdat ik natuurlijk de vriezer laag heb staan, moet je steeds door je knieën. En dat is wel een aanslag op je rug. Maar goed, ik heb het in ieder geval voor nu weer klaar. En ik hoop dat ik het gewoon even wat vaker doen. Even om de 2 maanden of zo schijnt ook wel het beste te wezen. Maar voor nu is hij in ieder geval weer klaar. Dus dat is wel heel fijn. Maar ja, voel mijn lichaam iets minder leuk. Ook voor die pols. Want ik was op een gegeven moment natuurlijk aan het slaan. En ja, dan omdat ik rechts ben, dan met links kan ik het niet zo goed. Dus je doet het toch met rechts. Maar ja, dan voel je die pols wel heel erg natuurlijk. Nou, net nog even de bakken uitgeschept. Alles weer op zijn plek, alles uitgedroogd. Dus het is voor nu in ieder geval weer klaar. Dus ik ben wel weer blij. Ik had gehoopt nog even iets creatiefs te doen. Dat is niet meer gelukt. Maar ik vind het nu ook wel best, want ik ben het ook wel zat nu. Ik ga zo in ieder geval even lekker relaxen. Dan ga ik straks lekker douchen en eten. Ik moest vanavond eventjes met Natrie. Die moest even wat testen. Dus dat moest ik eventjes met haar doen. Ik ga natuurlijk weer Flikken Maastricht kijken. Daar heb ik heel veel zin in. Ik denk dat ik even kopen zonder kijken afkijken. Dan ga ik zelf nog eventjes gamen ook. Ga ik de video in elkaar zetten, de blogpost schrijven. Dan ga ik lekker verder met de Netflix-serie. En daarna weer met hockey varen. Dus dat wordt verder ook wel de avond. Dus niet heel spectaculair. Ik ga nu als een malle mijn batterijen opladen gooien. En ik zie jullie dan ook gewoon morgen weer. Want ik heb nu even rust nodig. Want mijn lichaam vindt het nu even niet meer zo leuk. Dus bij deze zou ik zeggen tot morgen. Een hele goede middag op deze zaterdag. Het is vandaag 22 april. Ik ben klaargemaakt. Ik heb het een beetje koud. Ik verwacht zo eigenlijk ook nog wel een regenbui, want de lucht is best wel donker buiten. Ik zag bij de voordeur alweer dat de eerste wesp en hommel ontbij. Ik hou die twee nooit uit elkaar alweer gearriveerd zijn. En daardoor vind ik het ook heel eng om nu door de voordeur te gaan. Ja, ik heb geen andere uitgang, dus als ik naar buiten moet, moet ik wel. Maar ja, dat vind ik toch een beetje eng. Dus ik moet er eigenlijk wel weer eventjes gewoon gaan sprayen met insectenverdelger. Want dit voelt gewoon niet prettig aan. Want je komt aan en je hoort alleen maar zoem, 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 zoem. Heel vervelend. Maar goed, dat moet ik even eerdaags ook doen. Nou, gisteravond. Ik zat lekker Flikken Maastricht te kijken. Het was super spannend. Er zat een oude bekende in van echt de begintijd van Flikken Maastricht. Het was echt wel heel spannend. Ze hadden in eerste instantie een mogelijke dader op het oog. Toen bleek uiteindelijk toch dat het heel anders in elkaar zat. Maar goed, het was inmiddels hier best wel hard gaan regenen en gaan onweren. En ik zat lekker in die aflevering en het was echt bijna afgelopen. En in één keer zo, poef, stroom eruit. Zaten we in donker. Dus het tijgertje was helemaal boos. Die begon helemaal te grommen en zo. Dus nou ja, ik met mijn zaklamp naar de kast toe om weer het stroom aan te zetten. Maar ja, tegen de tijd dat alles opgestart was, was Flikken natuurlijk afgelopen. Dus ja, dat was wel jammer. Maar goed, ik heb het wel weer eventjes terug kunnen kijken. Want ja, ik wil natuurlijk wel even het hele einde zien. Dus dat was wel een beetje jammer. Maar ik schrok meer gewoon even dat je dan in één keer zo poef in het donker zit. Ja, dat is gewoon eventjes, dat was best wel een beetje, ja, griezelig, weet je. Ik snapte wel wat er aan de hand was, maar het was meer ook even de vraag van, joh, is er niks doorgebrand of weet ik veel wat. Maar dat was allemaal wel goed. Toen heb ik nog eventjes een spel gedaan en ben ik even kopen zonder kijken gaan afkijken. Maar ik begon me op een gegeven moment een beetje aan het koppel te irriteren. En dat ligt puur aan mij, hoor, want de meeste mensen die waren vol lof over deze mensen. Ik kreeg gewoon wat irritatie, maar dat ligt net wat ik zeg, het ligt gewoon aan mij. Nou, ik heb de video in elkaar gezet. Ik heb een blogpost geschreven. Toen ben ik weer Palpito gaan kijken, wat ook wel echt super spannend is. Toen heb ik Hockeyvaders gekeken. Ik heb nu nog 2 afleveringen, dus volgend weekend ben ik er sowieso doorheen. Dan ga ik wel weer kijken wat ik dan eventueel kan opzoeken, want ik heb er nu vanavond, kijk ik dat nog. Nou ja, goed, toen ben ik lekker naar bed gegaan. Heb ik mijn boek uitgelezen en ook weer een nieuw boek uitgekozen om te lezen. Dus dat was verder allemaal prima.
Nou ja, vandaag, ik probeer nog even wat op te ruimen. Ik moet even een handwas doen en ik wil eventjes, moet even mijn kwasten wassen. En voor de rest ga ik het wel even zien. Ik ga nog wel even mijn bullet journal. Ik wil dus eigenlijk nog een beetje opruimen hier en daar. Dus even kijken hoe het wordt. Ik moet eigenlijk ook mijn balkon aanvegen, maar dat hoef ik voorlopig niet te doen met die regen. Want dat schijnt de komende week nog wel wat onstuimig te worden. Want Koningsdag schijnt ook heel koud te worden. Maar goed, dat gaan we wel zien. Ik ga jullie in ieder geval weer meenemen. Dus ik ga nu eerst eventjes goed stofzuigen en de bakken scheppen en een handwas aan doen. En dan ja, ga ik wel eventjes kijken wat ik verder nog ga doen. Zo, inmiddels regent het buiten wel weer lekker. Kijk eens even hoe hard het gaat. Het is wel gezellig. Zie je het op de ramen goed? Ik weet niet of je het heel goed ziet. Ja, je ziet wel wat spetters, maar het gaat best wel hard een keer. Ik vind het zelf wel gezellig. Ik heb de kwasten weer klaar. Dat hebben jullie kunnen zien. Ik heb eventjes een was opgevouwen. Die heb ik in de kast gelegd. Kan ik zo even de handwas ophangen. Die is klaar. Ja, nog wel wat opgeruimd, maar toen ben ik even in mijn bullet journal aan de gang gegaan. Of in mijn blog en YouTube-boek, moet ik eigenlijk zeggen. Dat ging op zich ook wel, goed. Toen hebben de katten net lekker eten gehad. En ja, ik ben nu gewoon een beetje gaar. Ik weet niet, ook niet echt fantastisch geslapen. Weer een beetje apart gedroomd. En dan word ik gewoon altijd wat vermoeider wakker ook. Tja, nou ja, goed. Ik heb in ieder geval wel een lekker middagje gehad. Alles is weer even lekker gestofzuigd op de bank en zo. Vind ik altijd wel weer prettig. Dus ik straks ook weer even de kattenbakjes afwassen. En hopen dat het nu goed gaat. Want ze gaan dus niet zo goed op dit voer. Dus ik hoop echt dat Lidl het weer krijgt. Maar ja, dat moet ik maar eventjes afwachten. Ik ga zometeen even lekker relaxen. Dan ga ik straks lekker douchen en eten. Vanavond heb je Marble Mania. Dat ga ik wel eventjes kijken. En de laatste aflevering van de Alleskunner heb je. Dat is natuurlijk ook wel leuk. Ik ga nog even het restaurantspel doen. En dan ga ik daarna de vlog in elkaar zetten. Voor zover dat nu kan natuurlijk. Hoe ver ik de beelden heb. Dan ga ik weer verder met Palpito. En daarna weer Hockeyvaders kijken. Dus dat wordt het verder ook wel. Ik kreeg trouwens nog een tip van Nathalie. Die stuurde van de week een bericht. Dat je dus niet, als je was droog is, dat je het eigenlijk direct uit de droger moet halen. Want dat er dus kans was op brandgevaar. En ik ben zo'n type. Ik laat dat soms veel te lang in die droger zitten. Want dan denk ik, oh ja, het is droog. Ik haal het er later wel uit. Maar dat moet er dus direct uit. Want het gaat broeien anders. Dus ik heb het er gelijk uitgehaald. Want ja, dat wil je natuurlijk niet. Dus ja, dat was wel fijn om te weten. Maar dan moet je nu dus wel even extra goed aan denken. Maar goed. Ik ga nu in ieder geval even lekker relaxen. Dus ik ga jullie dan ook gewoon morgen zien. Want ik ga nu verder toch niks meer doen. Dus bij deze zou ik dan zeggen tot morgen. Een hele goede middag op deze zondag. Het is 23 april. Ik zit even lekker op de bank. Ik heb net PSV Ajax aangezet op de stream. Want die moeten zo spelen. Ik had het er gisteren met Flank nog eventjes over. We waren aan het gamen. Toen zei ik ook, nou wat denk jij? Ja, hij denkt dat we één van de twee gaan winnen. Dus of vandaag of volgende week. Want volgende week hebben we weer PSV, maar dan is de bekerfinale. Dus ja, hij zegt één van de twee gaan we denk ik winnen. Hij had dan liever de beker, dat hij zou winnen, dat we toch een prijs hebben. Ja, je weet het niet. Wij moeten vandaag tegen Utrecht, dus dat is ook altijd lastig. We gaan het zien. Ik hoop natuurlijk op winst. Maar ja, je weet het nooit van tevoren. Ik vind het wel raar dat hij weer niet op tv is. Want maar ja, goed, hij is weer op de stream, dus die heb ik aanstaan.
Nou, ik heb gisteravond wel eventjes Marble Mania gekeken. En een deel van de Alleskunner. Toen ben ik met de groep gaan gamen. Was wel heel gezellig. En de Alleskunner heb ik daarna eventjes opgenomen. Die moet ik het laatste deeltje nog wel zien. Het grootste gedeelte heb ik gezien. Alleen even het laatste deeltje. Ik weet nog niet wie er gewonnen heeft. Maar was verder ook wel leuk. Gamen was ook wel gezellig. Op het laatst kwamen er wel, we waren ook live zeg maar met gamen. Toen kwamen er wel wat apartere mensen in de groep. Dat merk je wel hoe later op de avond. Dan komen er wat apartere die ook wel wat apartere opmerkingen maken. En dan had ik echt wel zoiets van oké, daar ben ik er wel een beetje klaar mee als mensen zo gaan doen. Maar goed, we hebben gewoon plezier gehad. En dat is het voornaamste natuurlijk. We hebben het gewoon echt heel leuk gehad. Ik heb de vlog wel al voor een deel in elkaar, maar ik heb nog niet alle beelden afgekregen. Want ik wilde ook graag even mijn serie gaan kijken. Dus toen ben ik Palpito gaan kijken, wat ook wel weer heel spannend was. En toen daarna Hockeyvaders, en daar heb ik nu dus nog één aflevering van. Dus daar ben ik vrijdag mee klaar. Maar ik las ook wel dat Mokro Mafia miniserie online komt. Daar had ik het ook wel even over met Frank, want die kijkt ook altijd. Ik heb al eventjes de Price of Glee ingesteld. Vanavond is de eerste aflevering, volgende week de tweede en die week erop de derde. Dus hij wordt echt in 3 delen uitgezonden. Dus ik heb het al ingesteld. Ik ben heel benieuwd. Ik weet nog niet wanneer ik het ga kijken, maar dat komt wel goed. Ik ga eventjes stofzuigen zo, de bakken scheppen. Dan ga ik wel even de groenten afhalen, ondertussen lekker Ajax kijken en straks wel even foto's maken. Dus ik zal straks wel even de fotospullen laten zien. Met mijn pols gaat het nog steeds niet goed. De pijn trekt ook wat meer door. Ik had eerst het idee dat het misschien van mijn horlogebandje kwam. Dus die heb ik er wel afgehaald. En dan ga ik wel eventjes mijn lichtere bandje eromheen doen. Maar ik weet niet of het heel veel uitmaakt. Want ik heb gisteren op een gegeven moment mijn horloge afgedaan. Ik had er ook best wel een afdruk van. Maar de pijn blijft wel zitten. Dus ik heb nu ook gekozen om niet met de gewichten te sporten. Maar eventjes een andere oefening te doen. Want ik denk dat wordt hem anders niet. Maar goed, dat, hopelijk trekt dat alsnog weg. Ik ga even mijn dingen doen en Ajax kijken en straks eens even de foto's spullen. Ajax gaat niet zo lekker, we staan 1-0 achter. Ik heb even een la opgeruimd inmiddels, dus het is hier echt nog een bende met allemaal lege verpakkingen van medicijnen die weg kunnen. Maar ik heb even foto's spullen gepakt. Ik heb hier de lipstick collection van Max & More en hier ga ik ook een losse video over opnemen. Dat lijkt me wel leuk om hier eventjes een video over te maken. Deze ga ik sowieso fotograferen. Dan heb ik hier de Catrice Lift Up Power Hold Waterproof Volume & Lift Mascara. En het Don't Worry Be Mini Eyeshadow Palette van Essence. Dus hier ga ik nu even foto's van maken. Ondertussen nog even Ajax kijken. Maar ik ga ervan uit dat het verliezen wordt zoals ik het er nu zie. Dus ja, ik hoop natuurlijk nog op winst. Maar ik ga er niet van uit eerlijk gezegd. Zo, ik ben inmiddels klaar met alles. De wedstrijd is nog niet afgelopen. Het is al 3-0 voor PSV. Dus ja, Ajax heeft gewoon dik verloren. Dus weg tweede plek. Ja, er was weer een opstootje. Dan sta je als PSV 2-0 voor. En dan moeten toch nog weer de supporter van PSV een bekertje naar het hoofd van een speler gooien. Van Ajax. Hij was niet raak. Maar ja, het protocol is dat je dan gelijk de wedstrijd moet staken. En ik denk toch dat we afstreven straks als op publiekloos spelen. Want dit kan gewoon niet meer. Dit is gewoon niet leuk. Net wat ik zeg. Het was nu dan niet raak. Maar waarom doe je dit? De PSV-spelers die waren ook wel gelijk boos. Ja, en of deze persoon ook al gepakt is, weet ik niet. Maar die krijgt sowieso een stadionverbod. Maar volgens mij, ik weet niet of er gisteravond ook weer iets is voorgevallen wat ik hoorde. Maar ik ben in ieder geval wel klaar met deze wedstrijd. Ajax heeft verloren, dus het kan me allemaal niet meer zo heel veel schelen. Ik heb de foto's klaar. Ik heb de lades opgeruimd. Net eventjes alle, ik had dus heel veel zakjes ook van waar de medicijnen in hebben gezeten. Die heb ik allemaal weggegooid. Dus die lades in ieder geval weer wat rustiger. Dat is ook wel weer fijn. Ik moet nog wel even de lampen opruimen van de foto's en de foto's nog importeren. Want ja, ik heb de stream op de laptop aanstaan en dan kan ik dus niet importeren. Maar goed, dit wordt toch verder niks meer. Ik ga zo meteen lekker eventjes relaxen. Dan ga ik straks lekker douchen. Ik heb mijn vlees al opstaan. Dat heb ik al opgezet. Ik had dat rundvlees. Ik zal eventjes de deksel omhoog doen. Kijk, dat staat nu lekker te pruttelen. Dus dat heb ik even lekker gekruid. Dus dat kan nu mooi
Ja, lekker door. Dus dat ga ik dan eten. En, nou prima, volgens mij staat hij ingezoomd. Nee, ik heb hem wel uitgezoomd. Dus nou ja, goed. Dat wordt het. Vanavond ga ik Million Dollar Island kijken. En er begint een nieuw seizoen van Alberto Stegeman, waar ik wel heel erg benieuwd naar ben. Ik zie inmiddels alweer gezeik op het veld. Is zo'n gezellige wedstrijd, jongens. Maar volgens mij wordt het ook wel een hele heftige aflevering. Dus ik hoop wel dat ik hem kan kijken. Dat het me niet te veel aangrijpt. Dat ik uiteindelijk zeg van nou, ik kijk het niet. Maar goed, we gaan het zien. Ik ga de foto's bewerken en alvast de thumbnail voor de video van dinsdag maken. Want daar ben ik meestal wel wat drukker mee met de thumbnails maken voor de make-up video's. Dat wil ik alvast doen. Misschien dat ik ook alvast wel een beginnetje maak met editen. Maar ik moet even kijken hoe alles loopt. Dan ga ik lekker Papito kijken en daarna weer... Videoland en ik ga mijn nagels doen. Dus dat wordt het ook. Ik ga in ieder geval even wat drinken. Ik ga nog even de rest van de wedstrijd afkijken. Maar ik ga jullie dan ook gewoon morgen weer zien. Want ik ga nu verder toch niks meer doen. Dus bij deze zou ik zeggen tot morgen. Een hele goede middag op deze maandag. Het is vandaag 24 april. Ik ben klaargemaakt. Ik ga zometeen boodschappen doen. In verband met Koningsdag donderdag komt mijn coach vandaag dus al voor de boodschappen. Dus dat is wat korter op elkaar, maar ja goed. Ik heb een lijstje gemaakt met wat ik moet hebben. Want ik kom natuurlijk nu wel gewoon weer tot volgende week donderdag. Dus ja, laten we ervan uitgaan dat het allemaal wel goed komt. Ik heb gisteravond nou allereerst dat vlees. Ik had dat rundvlees en dat viel echt een beetje tegen. Want ik had het goed gekruid en ik proefde eigenlijk heel weinig van de kruiden terug. Het was heel droog en ik heb het gewoon gebraden zoals ik het altijd doe. Ik heb het opgezet, ik heb het rondom bruin aangebraden. Toen heb ik er water bij gedaan en heb ik het op een plaatje gezet, zodat het verder kon sudderen. Het viel verder ook wel echt gewoon uit elkaar toen ik het uit de pan haalde, maar ik vond gewoon met eten vond ik het erg droog. Ik denk gewoon dat dit aan het vlees lag. Ik moet zeggen, ik ben eigenlijk over het algemeen ook niet... heel enthousiast over het vlees van de boni. Vroeger helemaal niet. Het is de laatste jaren wel iets meer verbeterd. Maar dit vond ik dus geen succes. Ik vind de slaapwinkel van de boni bijvoorbeeld ook niet lekker. Ja, het gehakt dan weer wel. Maar nee, het was even heel jammer. Het was echt gewoon heel erg droog. Dus dat viel een beetje tegen. Ik heb even de alleskunner afgekeken. Dus ik weet nu wie er gewonnen heeft. Ik hoopte eigenlijk dat de andere jongen zou winnen. Maar goed, deze was natuurlijk ook wel gegund. Toen heb ik Million Dollar Island gekeken, was op zich wel weer vermakelijk. Je ziet nu wel eigenlijk al hoeveel mensen er ook al wel zijn die dan toch best wel snel naar huis toe gaan. Dat was vorige week al, maar nu ook wel weer. Maar ook gewoon onderlinge verhoudingen zijn niet altijd even gezellig. Maar goed, ik denk ook wel dat het nu een combinatie is, want je hebt nu Vlaamse mensen en Nederlandse. Vorig jaar was het alleen met Nederlanders en ze hebben nu dus een combinatie gemaakt. Het is 50% Vlaams, 50% Nederlands. Goed, dat was op zich wel mooi. Daarna heb ik Undercover in Nederland gekeken. En ik was eerst wel een beetje... Ik heb een beetje getwijfeld of ik wilde gaan kijken. Want het voorstukje was niet heel duidelijk. Het was alleen... De beelden die je al zag waren best wel heftig. Ik zei ook tegen mijn moeder... Undercover in Nederland begint weer zaterdag. Ja, zegt ze. Maar zij dacht dus dat het over dieren ging. Ze zegt, dat ga ik dan sowieso niet kijken. Want dat vind ik veel te heftig. Dus ik heb hem wel aangezet en ik dacht, als het echt gewoon te heftig is, dan kan ik hem altijd overzetten. Het ging uiteindelijk over een zorgboerderij, waar dus mensen verbleven, die dus een beperking hebben. Maar die mensen werden zo onterend behandeld. Sommige mensen konden niet praten en die konden alleen maar gillen en hun noemden dat dan gieren. Op een gegeven moment kon ik het woord gieren ook niet meer horen, want het werd zo vaak gebruikt. Maar goed, zo noemden ze dat. Misschien is het ook een term uit de zorg, dat weet ik verder niet. Ja, en als ze dat deden en het beviel de medewerkers niet, dan gooiden ze bijvoorbeeld een sinaasappel naar het hoofd. Sommige mensen vonden, als ze dan werkten ze buiten en dan vonden ze dat ze het werk niet goed deden, dan kregen ze gewoon geen eten. Dan kregen ze gewoon de hele dag geen eten, hè. 'S ochtends, 's middags niet, 's avonds niet. Dat was echt super heftig. Dus ja, het was echt verschrikkelijk om te zien. En je snapt ook niet, want er zijn dus oud-medewerkers die hebben nu aan de bel getrokken bij dit programma. En die hebben ook een melding gemaakt bij een bond. En die bond die zegt, ja, nee, wij hebben geen meldingen. Die zijn alles kwijt.
dan denk je ook van hoe dan? Er ging dus een medewerker undercover, die mocht een aantal dagen meelopen. Het is een tweeluik, dus volgende week gaat het verder. En dan gaat Alberto ook de confrontatie aan. Daar ben ik dan wel heel benieuwd naar. Ik hoop echt dat hij ze heel hard aanpakt, deze mensen die dit doen. Want dit is echt gewoon verschrikkelijk. Inmiddels zijn deze mensen op een veilige plek hoor. Want die boerderij die is inmiddels, volgens mij vorig jaar zomer of zo, al ontruimd. Toen is er ingegrepen en toen die mensen zitten inmiddels hopelijk allemaal op een hele fijne, goede plek waar ze het heel fijn hebben. Maar je snapt niet dat dit gebeurt, echt niet. Dus dat was best wel heftig. Ik heb mijn nagels gedaan, ik heb ze oranje gemaakt en heb op de wijsvinger heb ik een vlaggetje gemaakt. Het ziet er niet fantastisch uit, daar ben ik me van bewust. Ik ben er ook niet zo heel goed in. Kijk, deze ziet er nog weer iets anders uit. Ik heb het geprobeerd. Oh. Ga je het scherp stellen? Maar ik ben gewoon niet zo goed in nail art. Maar ik vond het wel gewoon grappig. Ik dacht voor Koningsdag ook een keer wat anders. Maar zoals ik zeg, ik ben er niet super goed in. Maar ik vind het op zich wel grappig. Ik heb mijn foto's bewerkt. Ik moet nog even een nieuwe maken. Ik weet niet precies hoe laat mijn coach komt. Het kon 1:30 worden, maar ook 2:00. Dus ik ga wel even kijken. En anders ga ik zo die foto alvast doen als ik stof gezogen heb. Ik heb de serie weer verder gekeken die super spannend eindigde. En ik kijk op Videoland dus Vrouwenvleugel, wat wel heel oud is, maar wat ik op zich wel grappig vond. En dat eindigde gisteren ook heel spannend. Dus vanavond weer alle vervolgen daarvan. Ik ga nu even stofzuigen. Het liefst had ik de kattenbakken gedaan, want die ruiken nu ook. Maar ik heb gewoon niet genoeg kattengrit om de bakken te doen. Dus ik moet ze even gewoon goed scheppen en ik ga straks kattengrit kopen. Dus ja, zodoende. En ik ga jullie dan nog wel eventjes meenemen met boodschappen doen. Maar ik ga nu eerst deze stofzuigen en dan is mijn coach straks wel. Boodschappen, mocht je denken, wat is zij aan het hijgen? Nou, ik heb net 2 zakken met kattengrits van 20 liter, geloof ik. Getild tegelijk. Dus ik heb 40 liter omhoog getild. Ik had geen zin om vaker te lopen. Ja, dan ben je wel een beetje uitgeput. Ik heb de boodschappen weer en ik ga het even laten zien. De toetjes weer. Even weer cola, want ja, ik ga nu natuurlijk pas volgende week weer. Volgende week donderdag. Ik had kattengrit gehaald. Toen kreeg ik, omdat ze jarig waren geweest, of Mickey was jarig geweest, dit gratis. Heb ik nog nooit gehad, maar ik kreeg dat in één keer. Ik heb dat ook geregistreerd, zeg maar, op de website. En dan krijg je dus gratis kattensnoepjes. Hebben ze weer geluk. Ik heb 3 van deze pakjes gekocht. Ze vinden het kattenvoer van de Lidl vinden ze het lekkers. Ook de zakjes. Alleen ze hebben gewoon momenteel niet die dozen waar die zakjes in zitten. En dat van de Boni, daar moeten ze best wel vaak van spugen. Dus ik dacht, nou dan moet ik maar dit meenemen. Dus ik heb 3 van die zakjes, zitten er 4 in. Dan heb ik weer 12 zakjes. Ja, dan moet ik gewoon even gaan kijken wat ik ga doen. Boter. Pakketjes trouwens weggebracht. Dat is wel top. Dat kon nu. Mijn coach had hem geprint. Ik heb 3 houders gekocht. Ik was bij Praxis geweest. Voor de plank. Die heb ik hier staan. Plank voor in de keuken. Die ga ik dus van het weekend even ophangen. Dan heb ik gewoon kattenvoer, ook weer de brokken. Aardappelschuifjes. Boontjes. Ik mocht van mijn moeder wat lekkers uitkiezen voor Koningsdag. Want mijn moeder krijgt Nathalie Frank en Lente thuis. En toen wilde ik dus heel graag van die oranje zoenen. Allemaal uitgekocht. Ik heb een pakje M&M's gekocht.
vind ik ook heel lekker. Wel gewoon basic M&M's. Maar ze hadden gewoon geen oranje zoenen meer. En vorige week hadden ze ze wel. Toen dacht ik, oh, had ik ze maar meegenomen. Ja, ik dacht, maandag hebben ze dat nog wel, maar niet. Foldertjes. Ik heb bij de Goudrenet een zak spinazie gekocht. Dit is bijna 400 gram, kost 95 cent. Nou, ik ga er vaker weer heen. Ik ga het straks even wassen natuurlijk. Nou, dan heb ik twee zakken met oerders nog. Dan hebben we spekjes. Dan heb ik snijbonen gekocht. Dit zijn die van de Lidl. Dat is een zakje van 400 gram. Zat in de app met korting. Maak ik weer twee zakjes van 200 gram van. Ik heb appelazijn gekocht. Dat schijnt heel erg goed te zijn voor een kalknagel. Dus dat wil ik even gaan proberen. Want ik heb dus een kalknagel. Ik heb ooit al eens zo'n pen gebruikt, maar dat werkt niet. En dit schijnt heel goed te zijn. Dus ik ga dit gewoon eens proberen. Het is volgens mij, het is gewoon natuurbasis. Dus ik ga dat gewoon eens proberen. Twee keer eventjes de latte opschuimmelk. Dan heb ik een fles met olijfolie, want mijn aardappeltjes vind ik de laatste tijd zo droog. Dus ik dacht, dan kan ik ze beter invrijven met een beetje olijfolie. Mijn coach zei al, deed je dat nooit? Ik zeg nee. Patat. Dan hebben we chocomelk. Dan hebben we speklappen voor volgende week. Ik heb gewoon weer slavinken. En ik heb nog varkensnietsels. Die ga ik dan straks een van eten. Kan er dan weer een van in de vriezer. Ik ga dit even opruimen. Dan ga ik even lekker relaxen. Dan ga ik straks lekker douchen en eten. En dan ga ik vanavond weer Goede Tijden kijken. Want het eindigt wel spannend. En Chateau Meiland. Misschien nog gamen met Natrie. Moesten we even kijken of dat we dat gingen redden. Ga ik mijn foto's bewerken. Ik moet nog even een nieuwe maken. Foto's bewerken. Sorry, blogpost schrijven en mijn video in elkaar zetten. Ik raak helemaal van mijn apropos. Dan ga ik een Netflix-serie verder kijken. En daarna weer Videoland. En dan ga ik naar bed en dan ga ik mijn boek uitlezen. Dus dat wordt verder ook de avond. Ik ga in ieder geval even opruimen. Ik ben nu best wel moe. Dus ik ga jullie dan ook gewoon morgen weer zien. Want ik ga nu verder toch niks meer doen. Dus ik zou bij deze dan zeggen tot morgen. Een hele goede middag op deze dinsdag. Het is 25 april. Ik ben klaargemaakt. Tijgertje heeft zojuist naast de kattenbak gepoept. Ik ben niet boos. Ik snap haar. De bakken ruiken ook gewoon. Gisteren kon ik ze dus niet doen omdat ik geen kattengrit had. Er was donderdag geen tijd om kattengrit te kopen. Omdat ik het altijd bij de welkoop doe. Dus toen heb ik dat niet kunnen doen. Anders had ik ze daarvoor al schoongemaakt. Dus ja, het zit er nu ook een dag langer in. En ik snap haar wel. Ik zou zelf ook niet op een vieze bak willen. Ik weet dat nog wel vroeger van op school. Maar had je ook van die stinkende wc's. Daar wilde je eigenlijk ook helemaal niet heen. Het liefst hield ik het dan ook gewoon de hele dag op. Dat was wel eens een uitzondering. Dan moest je gewoon echt. Maar liever niet, want het waren ook niet de properste wc's. En toen hoorde ik een paar weken terug of zo, hoorde ik op het nieuws een item dat ze dus aan kinderen vroegen, ga je op school graag naar de wc? En toen zeiden die kinderen, nee, want het stinkt. Ik dacht, oh, is dat nog steeds zo? Maar goed, ik ga zo die bakken lekker doen. Ze zijn hun ook weer blij. En ik ook, want ik zit ook niet echt lekker nu. Ik heb gisteravond lekker gekeken naar Chateau Meiland. Was op zich wel weer leuk. Daarna ben ik even gaan gamen met Natalie. Want zij vroeg het gistermiddag al. Toen was het even. Toen zei ik van nou, ik kan wel naar Chateau. Toen wist ze niet of zij kon. Toen zei ze toch van zullen we nog even een paar potjes doen. Dat hebben we gezellig gedaan. En ook weer even bijgekletst. En ook even, dat was ook alweer heel gezellig. We probeerden echt al 2 weken te plannen of zo. Om weer een keer samen te gamen. Dus nu is het eindelijk gelukt. Dus dat was wel heel fijn. Toen heb ik de video in elkaar gezet en een blogpost geschreven en even de thumbnail afgemaakt. Dat is ook allemaal goed gelukt. De video staat ook al online. Toen ben ik lekker weer Papito gaan kijken en daarna Vrouwenvleugel. Het was ook wel zielig, want nu ging er weer iemand dood en er moest iemand van de afdeling. Dus nou, dat soort dingen. Maar dat is verder allemaal prima. Hoe is het met mijn pols? Nou, nog steeds vervelend. Die doet eigenlijk alleen maar meer pijn. Ik moet eigenlijk even op zoek naar een ijszak. Vroeger thuis hadden wij die. En dat zijn dus dingen, als je dan op jezelf gaat, dat heb je dan niet in huis. Althans, ik niet. Ik weet niet of Action die ook verkoopt. Dus ik ga even op onderzoek uit waar je zo'n ding kan kopen. Want misschien dat een beetje zou helpen. Want ik weet gewoon niet wat het is.
Ik heb net ook weer andere oefeningen gedaan met sporten. Dus dat is allemaal prima. Ik heb nog wel mijn boek uitgelezen gisteren. Dus ik kan weer een nieuwe starten. Dat is allemaal top. Ik had jullie beloofd om nog even te laten zien dat ik weer met de kleurkaarten bezig was geweest. Met de nieuwe stempels van de Action. Dus dat ga ik eventjes doen. Want dat heb ik al gedaan. Dan ga ik ondertussen hier eventjes lekker aan de schoonmaken. En de katten verblijden met een schone bak. Dus tijd om eventjes lekker aan de gang te gaan. Dus ja, dat ga ik nu eventjes doen. Gemaakt voor de stempelsets van de Action. Hier komt nog een video van online, maar ik vond het leuk om alvast met de kleurkaart aan de gang te gaan. Dus die zit er mooi op. Het gaat allemaal even goed drogen. En ik heb het nu met een wattenstaafje gedaan. Daar heb ik de lijm ermee opgedaan. En ik heb gekozen voor het beren plaatje. Dat vond ik wel heel leuk. Dus dit ga ik nu even lekker naar boven brengen. Dan kan het even lekker goed drogen. Maar dan is de eerste klaar. Ik moet er dan nog eentje. Dus maar dan heb ik twee setjes er helemaal op zitten. Ik vind het zelf echt super leuk staan. Zo, alles is weer lekker klaar. De bakken die zijn weer heerlijk verschoond. Voelt echt heel fijn. Het ruikt gelijk ook een stuk beter. Dus dat is allemaal gelukt. Ze hebben weer lekker schone eten- en drinkbakken. Alles is weer lekker gedweld. De douche is ook weer lekker gedaan. Dat vond ik nu wel extra fijn, omdat ik natuurlijk vrijdag daar de diepvriesbakken heb neergezet. Het voelde toch wel een beetje vies, maar nu voelt het gewoon weer heel lekker schoon dat ik dat ook allemaal weer gedaan heb. Ik heb nog een was aangezet, maar die is nog niet klaar. Want ik was eigenlijk een beetje aan de late kant. Maar die is straks wel klaar. En dan moet ik even kijken. Ik wil hem eigenlijk wel in de droger doen. Maar ja, het ligt er dus een beetje aan hoe laat het wordt. Maar dan moet ik maar eventjes kijken. Dus ja, dat is het eigenlijk ook wel. Ik ben in ieder geval wel weer blij mee dat het klaar is. Het voelt ook wel weer prettig. En ja, gewoon eventjes fijn. Hun zijn ook weer blij met schone bakken en zo. Dus dat is allemaal gewoon wel goed gelukt. Ik ga zometeen even lekker relaxen. Dan ga ik straks lekker douchen en eten. Ik ga dus vandaag ook de olijfolie proberen met de aardappelschijf. Dus ik hoop dat dat goed gaat. Ik kijk gewoon Goede Tijden. Ik las straks trouwens ook alweer een primeur. Er gaat weer een acteur Goede Tijden verlaten. Ik ga maar niet vertellen wie het is. Want misschien wil je gewoon wachten voor het op tv is. Het wordt volgende week uitgezonden. Ik had al wel een vermoeden hoor dat deze acteur zou gaan. Maar het is nu bevestigd. Ik denk dat ik even dag en nacht ga kijken, want ja, ik ben eigenlijk wel weer benieuwd. En ik denk nog even de politie-eenheid, dat ik dat even terug ga kijken of zo. En ik denk nog even de restaurantgame doen. Dus dat wordt eigenlijk ook de avond. Verder rest moet ik de vlog eventjes afmaken en nog foto's bewerken. Dan ga ik weer lekker Palpito kijken en daarna weer Vrouwenvleugel en een nieuw boek beginnen. Dus dat wordt verder ook mijn avond. Ik ga bij deze in ieder geval de weekvlog afsluiten. Ik hoop dat je het weer leuk vond om te zien. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren door op het rondje met mijn gezicht te drukken. Of op mijn kanaal zelf, er staat een rode button. Daarnaast staat een belletje en als je die aanklikt krijg je die melding zodra ik een nieuwe video online heb gezet. En hoef je niks meer te missen. Vond je deze video leuk, doe dan zeker even je duimpje omhoog. Voor nu wil ik je in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken en hoop ik je bij een volgende video weer te mogen zien. Doei!